Heeft u enig idee hoeveel sigaren u in uw leven gerold heeft? Miljoenen. Ik maakte vroeger 2500 sigaren per week. De keren per 1000 betaald. En dan kreeg ik voor 1000 sigaren 6,85 gulden. En dan had ik de hele week hard gewerkt, 55 uur in de week. En dan kwam ik thuis met 15, 16 gulden. En moest voor kostgeld geven, 12 gulden kostgeld. 4 gulden over. 4 gulden over. En dan moest je nog eens een keer boezeroen kopen of alles. Het was vroeger zo. Tinus Vinken is 87, maar rustig in de AOW? No way. Hij is het uithangbord van sigarenfabriek Olifant in Kampen. Vorig jaar werden hier nog zo'n 4,3 miljoen sigaren gemaakt. Een deel automatisch, een deel half machinaal, half met de hand en een deel dus volledig met de hand. Het gaat weer goed met het bedrijf. Begin deze eeuw was dat wel anders. Kampen, waar ooit de helft van de bevolking in de tabaksindustrie werkte, was bijna alle tabaksfabrieken aan het buitenland kwijtgeraakt. En daar was ook de tabakswet, die steeds verder is aangescherpt. Het begon met de waarschuwingen op verpakkingen. En, zegt directeur Thomas Klaphaken, de sigarenverkoop liep serieus terug. Met als climax 2009, toen werd er binnen de horeca werd er gesteld dat er niet meer gerookt mocht worden. Nou, en dat niet roken binnen de horeca, ja, voorstellende een sigaar, mensen na het eten, dat mag allemaal niet meer. Die wereld is toen letterlijk in elkaar gestort. En wij hebben daar zeker last van gehad. En we hebben een paar bewuste keuzes gemaakt. Wij gaan niet voor de volume, we blijven voor de kwaliteit. Maar we zijn ons gaan diversificeren of specialiseren in andere producten. Zoals? Koffie en thee. Daarin hebben we gezegd in 2000, we moeten nieuwe producten onder de aandacht brengen. Maar wel onder hetzelfde sfeerbeeld waaronder we die sigaren hebben gemaakt. En wat betekent dat? Zorgen voor goede grondstoffen. Zorgen dat dat binnen deze muren plaatsvindt, zodat mensen dat wereld van het maken kunnen aanschouwen. Maar ook zorgen dat het gewoon smaakt, dat het goed is. En dat men zegt, hey, hier kom ik voor terug. Dit is een espresso-branding, dus die laat ik nog iets langer doorbranden. Terwijl als het een filterbranding is, dan zou dit ongeveer het punt zijn waarop die goed is. Maar bij een espresso wil je iets meer pit overhouden, iets meer bite. Joost, die brandt nu de Brazil koffie. Brazil is voor ons een belangrijk land als het gaat ook om tabak. Wij deden dat op een hoog niveau. We kochten altijd goede grondstoffen in. En de boeren en de leveranciers al daar hebben ons geholpen bij de zoektocht naar mooie koffie. En die wereld hebben we gebruikt. Dus vooral vanuit grondstoffen benaderd. Die contacten hebben we gebruikt om te zeggen, nou, wij gaan ons bekwamen in goede koffie, goede thee. En in een latere fase, zo rond 2009, 2010, andere delicatessen die in de wereld van genieten eigenlijk in beeld brengen. En zo heeft de enige sigarenfabriek die er in Kampen nog over is, uit noodzaak de productie uitgebreid met die van koffie en thee. De producten zijn niet goedkoop, maar ook dat is bedrijfsstrategie. Inspelen op de bewuste genieters. De generatie die iets ouder is dan mijn generatie. En ook de vaders van mij bijvoorbeeld, maar die hebben vooral naar volume gekeken. Die waren niet bezig met kwaliteit, of veel minder met kwaliteit. Die vonden het gewoon lekker om te roken, veel koffie te drinken en lekker thee te drinken. Maar er is nu een generatie die veel bewuster aan het kijken is van, hey, past dit product bij me? Hoe is het tot stand gekomen? Ben ik bereid om die prijs daarvoor te betalen? Maar ook, ben ik bereid om er tijd voor te nemen? Nou, die aspecten speelden vroeger niet. Het is nog steeds een kleine groep, maar ik merk dat wel in mijn omgeving dat ook veel jonge mensen echt op zoek zijn naar goede producten en daar ook liever iets meer voor betalen. Dus liever een pak koffie van 7 euro halen, die dan goed is, dan eentje van 2,50 die het net niet is. Dat zie je wel gebeuren, ja. Een bedrijf uit 1832, in een pand uit 1883... Dat is natuurlijk een verhaal waar veel ondernemingen jaloers op zijn. Maar toen hun product, de sigaar, steeds meer een bedreigd product werd, gingen ze zich hier dus ook in de koffie en thee specialiseren. Roken werd ingepast in een belevingsconcept. En produceren werd demonstreren. Hier worden nu proeverijen en rondleidingen gehouden. En dan is Tinus een troef.
Het is zeker een boek dat van het bedrijf, ook omdat je de geschiedenis wil koesteren. Dat wil je ook laten zien, dat kunnen we ook laten zien. Maar we moeten dat ook gebruiken in deze tijd. We hoeven daar niet als een soort museumstuk naar te kijken. Maar je kan ook gewoon zeggen, wat kan hij? Nou, dat is opleiden van mensen. Maar ook bijzondere modellen maken. Hij maakt nu zogeheten limited editions. Limited editions zijn speciale modellen uitgekozen door relaties van ons. En ja, dat kan op de automatische machines niet. Ooit gedacht dat uw vak zo exclusief zou worden? Ja, in hoe gedacht. Vroeger moest je zo hard werken. En er waren de sigaren 2,5 cent. Je moet nooit nagaan. En nooit 3 gulden, 3 euro, 4 euro. Ja, tijden veranderen. En hier sluiten ze niet uit dat sigaarroken misschien ooit volledig verdwijnt. Maar die uitdaging, die business case, die mag een andere generatie weer oppakken.